Wilt u misschien iets drinken? Doe maar een wit wijntje. Ik ben bang dat mijn afspraakje niet meer op kon dagen. Jij moet Alex zijn. Ja, dat klopt. En wat was jouw naam ook alweer? Je mag mij Tess noemen. Goed, Tess. Ga maar zitten. Ik was al bang dat je niet meer zou komen. Ja, dank u wel. Ook een wijntje voor mevrouw? Oh nee hoor, water is goed voldoende. Sorry dat ik wat later was. Ik moest nog wat dingen regelen onderweg. Geen probleem. Ik ben al lang blij dat je er bent. Eindelijk een vrouw die me niet laat vallen. Want alle vrouwen laten jou vallen? Ja, ik ben in tussen meer dan 10 jaar getrouwd. En zulke etentjes als deze hebben we al in jaren niet meer gehad. Mijn vrouw heeft het zogenaamd altijd druk. Waar heeft ze het dan zo druk mee? Ja, ze zegt dat ze moet overwerken in het ziekenhuis. Maar eigenlijk gaat ze vreemd. Dat is nogal een bewering. Hoe weet je dat zo zeker? Ze was een keer vergeten haar telefoon mee te nemen naar haar werk. Toen zag ik berichten van een andere man. Daarin stond zoals: hey schat, hoe laat kan ik je vanavond verwachten? Dan zal ik je mijn kookkunsten laten zien. Alsjeblieft, zoek er maar eens uit. Als u het niet erg vindt, zou ik graag willen afrekenen. Ik heb spontaan geen honger meer. Maar natuurlijk, dat kunt u bij de bar doen. Geen eten dus. Zullen we dan maar wat privacy opzoeken? Ja, goed. Ik volg je wel. Dit is onderdeel van de service. Het helpt misschien om de zenuwen wat weg te trekken. Ja, schenk me goed vol. Dat kan ik wel gebruiken. En excuses voor het afbreken van het etentje zo net. Geen probleem. Als je mij maar betaalt. Om eerlijk te zijn, zie je er niet uit als iemand die dit soort dingen doet. Nou, jij ook niet. Dus, doe je dit vaak? Ik ben mijn eerste klant. Je lijkt anders niet erg nerveus. Wie zegt dat ik niet nerveus ben? Kan ik je wat vragen stellen? Sommige. Is je naam echt Tess? Natuurlijk niet. Domme vraag.
Hoe ben je in dit werk terechtgekomen? Nou, het is riskant. Je moet goed zijn in het onderdrukken van je gevoelens. Dat is iets wat ik altijd al goed kon. En het is net een lichtknopje eigenlijk. Aan, uit. Maar hoe gaan we het doen? Jij bent de baas, zeg het maar. Nou, ik wil dat het snel gaat en geen pijn doet. Oh, maar dat kan ik wel voor je regelen. Misschien een autobom of zoiets. Ja, dat vind ik wel een beetje extreem. Ik zat zelf meer te denken aan gif. Het werkt sneller. Het is effectiever. Gaat het? Ja. Als ik over dit soort dingen praat, dan voelt het net alsof ik een hartaanval heb. Ja, je hoeft je niet druk te maken, Alex. Ik maak de klus wel voor je af. Zeg, waarom heb je eigenlijk nooit je vrouw om een scheiding gevraagd? We zijn katholiek. Scheiding is geen optie. Ja, zoiets zei je vrouw al inderdaad, toen ze mij vroeg om jou te vermoorden. Je hebt met mijn vrouw gepraat? De wereld is toch zo klein. Help me. Je moet me helpen. Nou, Alex, je hebt je vergist. Je vrouw is niet de enige die jou heeft laten vallen. Help me nou. Alsjeblieft. Dag, Alex.